Er wordt volop gebouwd aan de kust van Schouwen-Duiveland. Maar dat is voor de toeristen en niet voor de inwoners zelf. Je krijgt het naar de bewoner eigenlijk niet uitgelegd dat er aan de ene kant wel een park gerealiseerd kan worden met een x-aantal woningen. En eigenlijk geen 16 woningen voor de eigen inwoners. En verder in deze uitzending. Oud-eigenaren zien Marina Beach verloederen. En de Oranjes en hun band met het ringrijden. Goedenavond. Rups je nooit genoeg? Zo wordt Schouwen-Duiveland genoemd als het gaat om toerisme. De eilandbewoners zelf nemen dat woord in de mond. Zij zien dat er volop gebouwd wordt, maar zelf kunnen ze geen woning vinden. Hier aan de Hoge Zoom in Renesse kennen ze toerisme als geen ander. Maar dit is ook een straat met allemaal inwoners. Achter deze inwoners zat eerst een camping, die groene velden die je hier ziet. Maar dat moeten 285 recreatiewoningen worden. En dus wonen straks deze inwoners midden in een recreatiepark. En die angst leeft bij meer inwoners. Het breidt uit en het verandert ook. Waar vroeger natuurlijk campings gewoon dicht waren in de wintermaanden. Dan had je relatieve rust in de wintermaanden. Het seizoen wordt steeds meer opgerekt. En dat is wel, ja, dat is iets wat speelt en die signalen horen wij ook. De bewoners van Renesse willen graag nieuwe huizen zien voor hun eigen kinderen en inwoners. Maar dit is wat ze vooral zien, de uitbreiding van recreatieparken. Waaronder hier de Zeeuwse kust, die bijna 3 keer zo groot wordt. Ook de Hiswa Recron, de organisatie die opkomt voor de belangen van recreatieondernemers, ziet dat de grenzen zijn bereikt van het uitbreiden van de parken. We zien nog steeds de overnachtingscijfers toenemen, terwijl we eigenlijk al zeggen, joh, dit vinden we eigenlijk wel voldoende. En ja, daar zijn we ook over in gesprek. En juist die balans en dat evenwicht, want ook die toerist komt hier voor die rust. Als je vraagt waar ze voor komen, dan is het rust, ruimte, fietsen, strand. En pas daarna komen al die andere dingen pas, zeg maar. Dus ook voor hun moeten we niet de kip met de gouden eieren slachten. Hebben de inwoners gelijk en worden er inderdaad massaal recreatiewoningen bijgebouwd. Want de gemeente Schouwen-Duiveland tekende de kustvisie in 2017... waarin is afgesproken met alle kustgemeenten in Nederland geen nieuwe toerismebebouwing toe te staan. Alleen kleine uitbreidingen. Dit is de Belgische kust, wellicht bekend, Knokke-Heist. Tja, dat plan, die kustvisie, moet dit dus voorkomen. Op de kaart wordt het wellicht duidelijker. Het rood is al het huidige toerisme, campings, vakantiehuisjes, etc. Het paars is waar nu eilandbewoners wonen. En al deze oranje vakken zijn plekken waar nieuwe recreatiewoningen of campings nog moeten komen. Het dorp Renesse zit tegen een Natura 2000 gebied aan. Hoe kan het dan toch dat de gemeente toestemming geeft aan recreatieondernemers voor nog meer bebouwing? Ondernemers die blijven liggen, die bestuurders onder druk zetten. En soms hebben de bestuurders, in dit geval de gemeentebestuur van Schouwen-Duiveland, toch een beetje zwakke knieën. En die gaan er toch weer mee akkoord. Natuur- en Vogelwacht Schouwen-Duiveland noemt de gemeente inmiddels een rupsje nooit genoeg als het gaat om toerisme. Want eilandbewoners zien geen nieuwe huizen komen voor hun eigen inwoners. Het zijn aparte dossiers, dat beseffen wij ook. Alleen je krijgt het naar de bewoner eigenlijk niet uitgelegd dat er aan de ene kant wel een park gerealiseerd kan worden met een x-aantal woningen. En eigenlijk geen 16 woningen voor de eigen inwoners. Ook wij hebben woningen nodig voor ons personeel. Want wij kunnen personeel niet eens een jaar rond een baan aanbieden, omdat we geen woningen hebben. De gemeente laat in een reactie weten dat er juist steeds minder slaapplaatsen zijn op het eiland voor toeristen. Want de campingplek wordt een recreatiehuisje. Maar ja, dat wordt wel vaker verhuurd. In de afgelopen jaren zijn er ook 7000 plekken verdwenen. Alleen door de toename en het vaker op vakantie gaan van mensen, zie je dus dat het heft elkaar op, zeg maar. In mei organiseert de gemeente Schouwen-Duiveland een symposium met recreatieondernemers juist over dit onderwerp: recreatie in balans. De gemeente Hulst heeft een grote rechtszaak gewonnen van netbeheerder Stedin. Daardoor vangt de gemeente 3,3 miljoen euro. De zaak ging over de kabels van Stedin die de inwoners van Hulst van stroom voorzien. Die kabels liggen in de grond, eigendom van de gemeente. En de grote vraag is, mag de gemeente daar belasting over heffen? Dat mag, oordeelde de rechter. Grote blijdschap bij de wethouder die meteen werd gebeld door een collega terwijl hij in de auto zat. En die zegt, zit je goed vast in je stoel? Ik zeg, ja, ik zit goed vast in mijn stoel. Hij zegt, ik heb nieuws. Ik zeg, wat voor nieuws? Ja, en toen kwam het goede bericht. Dus het was euforische stemming op dat moment. Het geld gaat voorlopig in de algemene reservepot.
Deze gewonnen rechtszaak betekent dat alle gemeenten kabelbelasting kunnen vragen. Als dat gebeurt zijn de Zeeuwse gemeentes in totaal 70 miljoen euro rijker en Stedin een stuk armer. Als reactie zegt Stedin dat ze in dat geval de energierekening wel moeten verhogen. Hoeveel moet nog blijken. 17 sportclubs in Zeeland lopen subsidie mis om te verduurzamen. De subsidiepot van de overheid die dat moet stimuleren, de BOZA, is leeg. Een van die gedupeerde clubs is VV Capelle. Daar wilden ze en verbouwen en verduurzamen. Ik kan het bijna niet geloven, want officieel hebben we daar geen bericht van gehad. Maar we gaan de nieuwbouw sowieso doen. We hebben de aannemer opdracht gegeven. En de duurzaamheid, ja, die schrappen we dan. Want als er geen subsidie komt, geen duurzaamheid. En dan houden we gewoon 7000 euro gaskosten per jaar. En blijven we op gas alles verwarmen en douchen. Vakantiepark Marina Beach in Hoek haalt regelmatig de publiciteit. En dan meestal niet met lovende recensies van gasten. Als het over het vakantiepark van Peter Gillis en zijn Ooststappengroep gaat, hoor je meestal over illegale permanente bewoning, rechtszaken of vergunningsproblemen. Je zou bijna vergeten dat camping De Braakman, zoals het vroeger heette, ooit een florerend en geliefd park was, met in het hoogseizoen 8000 vakantiegangers. Mercy Kamermans sprak erover met oud-eigenaren Ria en Kees Verpalen. In 1961 ziet recreatiegebied Braakman het levenslicht. Het vakantiepark is in handen van de gemeente. Die besluit het in 1984 te verkopen. Ze hadden ieder jaar tussen de 3 en 4 ton verlies. Want ze zetten maar iemand, een ambtenaar van de gemeente, die was dan de manager. Ja, dus ze konden het gewoon niet bolwerken. Ze kwamen er gewoon, ja. En dus de gemeenteraad ging spruttelen van dan maar verkopen. Ria en Kees werken dag en nacht om de camping tot een succes te maken. Wij stonden 24 uur per dag aan, want mensen hadden geen gsm's. En als je in de zomer, in de topjaren hadden we 8000 gasten op het park. Er was altijd wel iemand die ziek was, of dronken, of die niet thuisgekomen was, of een kind dat kwijt was. Je kon er maar tegenaan, hoor. Maar al dat werken is niet voor niets. Het park floreert. Er is altijd groei geweest, altijd meer vakantieplaatsen, ook heel veel overgang van tourcaravans naar staacaravans, naar chalets. We hebben de speeltuin heel erg uitgebreid en de toiletgebouwen vernieuwd zo. En 17 nieuwe huisjes gebouwd, want we hadden wel in de gaten, verhuur was toch de toekomst. Na 23 mooie jaren besluit het echtpaar de camping in 2007 te verkopen aan de Westmeijer Groep. Het waren natuurlijk vastgoedhandelaren en in 2008 was zo'n crisis. Ja, dus ze hebben zoveel mogelijk geld uit het bedrijf gehaald. Ja, en toen hebben we het gewoon failliet laten gaan. De Ooststappengroep koopt de Braakman uit het faillissement voor 5,5 miljoen euro en doopt het om tot vakantiepark Marina Beach. Peter Gillis zet honderden nieuwe staacaravans neer. Ja, toen ze pas kwamen, nou, toen gingen ze in allerlei, die chaletjes werden er allemaal gezet. Toen dacht ik, ja, maar dat mag toch niet? Het is een overloopterrein, dat mag toch niet? En gelijk werden de bomen gekapt en ja, de charme was gelijk weg, hè? De afgelopen jaren fungeert Marina Beach steeds minder als vakantiepark en steeds meer als opvangplek. Zo verblijven er in 2016 600 vluchtelingen. En blijkt uit controles van de gemeente keer op keer dat er illegaal arbeidsmigranten verblijven. Het park verloedert, tot verdriet van Ria en Kees. Een paar weken terug kwamen wij voorbij de Braakman. Ja, dan toch maar even langs de Braakman. Diezelfde planten staan er nog in. Ja, die zijn helemaal uitgeschoten. Niks onderhouden. Kijk, want in deze tijd, nou, dan was Kees met de mannen altijd narcissen, tulp, dat vrolijk was. Als de mensen op kwamen rijden en schuren en schrobben en met die hoge drukspuit. Het ziet er allemaal verwaarloosd uit. Ja, dat doe je zeker pijn. Koning Willem-Alexander komt volgende maand naar Nieuw in Sint-Joosland. Bijzonder dat iemand van de Oranjes langskomt. Maar de band tussen het
Koninklijk Huis en het ringrijden is er al heel lang. Hij komt namelijk naar het ringrijden kijken. En verslaggever Mark Rijk die is vandaag in de geschiedenis gedoken, hè Mark? Ja. En, hoe lang is die band er al dan? Ja, al heel lang. Daarvoor moet je terug. De eerste aanwijzingen zijn 1786. Toen kwam Willem V, die kwam voor het eerst kijken naar een ringrijwedstrijd in Domburg. Nou, daarna in de jaren erop, onder andere koning Willem III, koning Willem I, die kwamen allemaal langs. Maar dan nemen we even een stapje in de tijd. Dan kijken we even naar deze foto. Dit is het ringrijden van 1954 op plein 40. En als je heel goed aan de rechterkant kijkt in de foto tussen het publiek, dan zie je prins Bernhard staan met koningin Juliana. Die waren daar op dat moment niet voor niks, want prins Bernhard is in dat jaar ook de beschermheer geworden van de Zeeuwse Ringrijdersvereniging. Aha. En je zegt de Oranjes kwamen kijken, maar hebben ze ook wel eens meegedaan? Moet je maar eens opletten. De volgende foto die we zien, want dit is heel speciaal. Dit is in, moet ik even kijken, 1960 is dit geweest. Ook weer zo'n mooie foto die de Zeeuwse Beeldbank aan ons heeft gegeven. Dit was tijdens de heropening van de abdij, van het abdijcomplex. En daar was voor de gevels was daar een chassezwedstrijd. En dit is ook Juliana, hè? Dit is inderdaad Juliana. Die werd gevraagd van, goh, zou je mee willen rijden? Nou, ze twijfelde een beetje. Uiteindelijk heeft ze het gedaan. Ze stak wel mis, heb ik begrepen in ieder geval. Maar ze vond het in ieder geval prachtig, vond ze het om te doen. Ja. En dan heb je ook nog Beatrix gevonden. Ja, en Beatrix inderdaad. Dit is een foto toen zij nog kroonprinses was, om precies te zijn in 1967. En Beatrix heeft echt een hele speciale band met de ringrijders. Want het was in 1981, toen kwam ze kijken. Maar toen stelde zij ook een bronzen beeldje beschikbaar die zij zelf had gemaakt. En dat bronzen beeldje is nu tijdens een wedstrijd in augustus is dat te winnen. Dan mag je het even vasthouden. Maar degene die het 3 keer achter elkaar wint, of 5 keer in totaal, die mag het mee naar huis nemen, definitief. Dat is nog nooit gebeurd, dus nog altijd wordt er gestreden om dat beeldje. Nou ja, je merkt die liefde natuurlijk van het Koninklijk Huis richting de ringrijdervereniging. Maar dat is ook andersom. Want als je goed oplet, de ringrijders rijden altijd met een oranje sjerp. Ja. En dat is om te laten zien de liefde die zij hebben voor het Koninklijk Huis. Ja, en dan hebben wij straks Willem-Alexander weer. Kunnen we de volgende foto maken. En die weet dat hij erop zit. zit, Dan weer over 40 of 50 jaar. Dankjewel. Het was een vrij zonnige dag. Het was wel fris. Zodra het zonnetje even weg was, voelde je pas dat het maar 10 à 11 graden was. Vannacht dan gaat het weer regenen en flink ook. En morgen blijft het ook de rest van de dag regenachtig. Sowieso zijn we al die druppeltjes op die weerkaarten nog lang niet kwijt. Dan ook nog het nieuws dat de provincie de komende jaren miljoenen meer uittrekt dan eerder begroot. In de voorjaarsnota staat waar dat geld naartoe gaat. Onder andere naar de gebieden rond de havens om daar de leefbaarheid te behouden en naar erfgoed. In de app en op de website zie je waar dat geld allemaal extra voor wordt uitgetrokken. En dan zijn we echt aan het einde van deze uitzending. Fijne avond.